Goeiedag dames en heren, ik ben van GarnetTube. In deze video gaan we weer wat nieuws doen. Ik ben pas geleden jarig geweest om te beginnen te vertellen. Ik heb een paar cadeautjes gehad, onder andere deze Euphorbia Lenotoni. We zitten hier in een plantenkaas op 20 december om precies te zijn. Dus de video is al een paar dagen tot een paar weken oud voordat die gedropt wordt. Vermoedelijk, want de feestdagen staan voor de deur. Ik zal het ook wel druk hebben met de feestdagen. We hebben deze cactus gekregen, of is niet eens een cactus, het is een euphorbia, dames en heren. Een euphorbia is geen cactus en is ook geen vetplant. Een euphorbia is een totaal eigen soort. Bijna alle euphorbia's hebben bijna wel dezelfde kenmerk, wollusmelk. Dat betekent dat als een plant beschadigd is, dat betekent dat je dan witte sappen krijgt. Bijna elke wollusmelkfamilie hebben wel die witte sappen. Als ze beschadigd zijn, dat is een bescherming tegen de dierlijke aanvraat en het aanraken van de plant. Bovendien heeft deze soort heeft op elke knobbel twee radicale stekels. Dat betekent dat de plant stekelgewijs groeit. De nieuwe stekels zijn een beetje purperachtig tot paarsachtig. En als de doorns wat ouder worden, dan worden ze grijzig van kleur. En elke knobbel heeft twee radicale doorns. Het is dus een beveiliging van deze plant. Deze plant is namelijk een plant die ik heb gekregen van mijn verjaardag. Hier heb ik er trouwens nog zo eentje. We hebben twee soorten. Dit, dames en heren, is een Euphorbia Lenotoni. Dan zien we hier twee exemplaren van kruipendachtig soort. Per zo'n potje is zo'n 8 centimeter. Is een 8 centimeter potje met goede afwateringsgaten. Goede afwateringsgaten is van groot belang als het gaat om de Euphorbia's. Euphorbia's zijn namelijk wat gevoeliger voor natte voeten. We zitten hier in een plantenkaas waar dat een beheersklimaat is. Dat houdt in dat het hier zo'n 7,5 graden wordt verwarmd. De plant kan ongeveer 8 graden handelen. Nu zitten we 1 graadje kouder. Nu is dat niet heel erg. We moeten wel zorgen dat de planten de droogtekas in komen. Aangezien ik ze pas geleden heb gekregen, komt het er ook op neer dat de planten nu geen water meer krijgen. Dat ze direct de rust in gaan in een koele, verwarmde kas. Deze Euphorbia Lenotoni, dames en heren. Het zijn allebei Euphorbia Lenotonis. Dus dit is een Lenotoni en dit is een Lenotoni. Het is dus een eigenwijs soortje van zichzelf. Moet ik eerlijk toegeven, want een Euphorbia, dames en heren, is een eigenwijs soortje. Ze houdt van een hele zonnige standplaats. Hoe zonniger ze staat eigenlijk, hoe meer bestand tegen de weersomstandigheden in de plantenkas. Want het kan niet koud wezen. In de zomer is het weer heel erg warm. Dat vindt deze plant helemaal geen probleem. Deze plant vindt het geen probleem om het heel warm te hebben in een plantenkas. Dat maakt haar dus een ideale plant voor in een verwarmde plantenkas. In de zomermaanden is daar ook de groeiperiode van deze plant. Dat houdt in dat de plant dan warmere temperaturen krijgt. Meer dan driekwart bestaat mijn collectie uit cactussen eigenlijk die uit Mexico komen. In deze omgeving groeit de cactus op zonder een grondmengsel. Hier spreken wij over een universeel grondmengsel, dus een universele potgrondmengsel, waardoor de plant sneller zal groeien. Maar het is namelijk zo, hoe langzamer de plant groeit, hoe beter het eigenlijk voor de plant zal zijn. Deze plant groeit zo'n 30 centimeter hoog, 30 tot 40 centimeter hoogte. Dus hij zal niet veel hoger worden dan wat hij is. Uiteindelijk geeft hij heel veel cijfertakkingen en wordt uiteindelijk struikvormig met veel vertakkingen. De volwassen doorns worden grijs, die een jaartje staan. De andere doorns die nog heel jong zijn, op jonge scheuten, zijn een beetje oranje tot purperachtig. Qua bloemkleur van dit soort wordt toch wel kleine millimeters bloemetjes. Dat houdt in dat dit soort zulke kleine mini bloempjes krijgt. Tussen de knobbels van de cactussen verschijnen dan kleine bloemen, want je ziet ook, ik zie dat dan, dat er op deze cactus toch wel wat kleine bloempjes hebben gezeten. Dat betekent dat deze plant het goed naar zijn zin heeft gehad in de groei- en winterrustperiode. Want een cactus bloeit afzakelijk, en dat geldt voor cactussen, vetplanten en euphorbia's, die groeien namelijk en bloeien namelijk heel goed naar een goede winterrust. De standplaats van dit soort, ze staat graag op een volle zonnige plek, zoals hier in de plantenkast doet ze het ontzettend goed. Vooral nu op een zonnig moment, daar houdt ze ook echt van. Ze kan niet zonnig genoeg staan, op de vensterbank zal het Euphorbia ook heel goed doen. Dit is een 11 centimeter, of zo'n 8 tot 9 centimeter potje, diagonale lijn, met goede afwateringsgaten, zodat het water op tijd kan wegvloeien. Zou dat niet gebeuren, dan blijft er water in de schaal staan, waardoor de wortels langere tijd nat blijven, wat dus weer schadelijk is voor een Euphorbia.
Nou, potten, soorten en formaten. Wat zijn daar de regels van? Je hebt dus namelijk plastic kweekpotjes met afwateringsgaten van plastic. Je hebt namelijk terracotta potjes. Dat is een potje van gebakken steen. Ook met een afwateringsgaatje. Dus dat zorgt voor goede afwatering. Is een mogelijkheid, want die drogen heel snel uit. Ideaal geschikt voor euforbia. En dan hebben we natuurlijk de welbekende bonsai schalen, oftewel de keramische schalen. Deze is dan zelf gemaakt door mijn lieve moeder. Ook wat we zien met twee goede afwateringsgaten. Dat betekent dat er een goede afwatering kan bestaan. En we zien hele stevige, dikke pootjes. Dat kunnen we goed controleren als de plant zo staat, wanneer de wortels eronder uit groeien. Want die wringen zich dwars door de gaten heen van de pot. We hebben het hier over een iets ondiepere pot, wat er super geschikt is voor kleine plantjes en laagblijvende planten. Nou, de euphorbia heeft geen lange penwortel, wat de meeste cactussen, sommige althans, hebben dat wel. Zoals de Gymnoclysium is een soort die een lange penwortel krijgt. Die moet diepere potten krijgen, omdat die penwortel zijn ruimte naar beneden zoekt. En uiteindelijk daaruit groeien weer haanwortels. Deze euphorbia kan ik u ook laten zien. Haal ik hem heel voorzichtig uit de pot. Ik kneed een paar keer dat hij los zit. Zo. Nou zien we hier dus dat ze gekweekt is in universele potgrond. En we zien ook onderin vlezige wortels. Die vlezige wortels maken geheel gebruik van de pot. En als je haar zo plant, dan houdt dat in dat ze sowieso 2 centimeter rondom de plant moet kunnen groeien. Zodat de wortels alle kanten op kunnen. En ook de ruimte hebben om te groeien. Want anders zou het geen nut hebben. Nou, we zien dus de euphorbia. De euphorbia heeft meer vlezige wortels die totale ruimte in beslag nemen van de aarde. We dienen wel de oude aarde zoveel mogelijk weg te halen als je haar gaat verplanten. Het verplanten doen we in het voorjaar, maar ook als je de planten koopt en even krijgt of met een verjaardag of een stekje. Controleer altijd de wortel of je wortelluizen ziet. Nou, in dit geval zien wij dat niet. Wij zien hier geen luisterprobleem, wel vlezige wortels, dus dat houdt in dat hij alle ruimte kan benutten. Onderin zijn feitelijk de meeste wortels, omdat de plant vrijwel naar beneden wortelt, omdat hij dan de ruimte heeft. Sommige exemplaren in de natuur hebben beperkte ruimte, dus ze zullen alle ruimte benutten die ze ook kunnen krijgen. En uiteindelijk gewoon vergroeien tot een grote volwassen plant en uiteindelijk van takkie naar takkie verder groeit. Dit exemplaar wordt zo'n 20, 30, misschien tot 40 centimeter hoog vanaf de grond van de aarde. Misschien 30 tot 40 centimeter hoog, maximum. Scheelt er niet veel van. En die gaat uiteindelijk meer de breedte in. Dus zoals de grondniveau takken. Dus de takken op grondniveau, zoals deze, is op grondniveau. Die kruipt dan via de grond verder, krijgt weer een worteltje. En die groeit weer daar tot een nieuwe volwassen plant. En zo vermeert hij zichzelf uit. Ja, stekken eigenlijk. We houden nu wel even het potje eromheen, want het is nog een winterperiode. Dat potje beschermt de plant tegen het stukvriezen. Ook tegen eventuele tocht en kou. Want als wortels bloot liggen, kunnen ze kou vatten en dat vinden plantjes nooit fijn. Ik maak zelf mijn eigen grondmengsel. Dat bestaat uit brekersand, lavagruis, universele potgrond en eventueel wat grove kiezels. Dus een soort van aquariumgrind bij wijze van zou er doorheen kunnen. Maar wel droog en schoon spul. Maar het liefste gewoon lavagruis, brekersand en universele potgrond. Dat voldoet prima voor dit soort. We maken overal half om half porties van. We maken een hele bak aan waar we meerdere planten mee kunnen verpotten. En wat ook meerdere malen mee kan gaan. Nou, de bloemkleur van dit soort is geel. Dat houdt in dat tussen de knobbels, dus waar de knobbeltjes zitten, dus aan de stam, komen dan uiteindelijk de kleine gele bloempjes die heel miniatuur klein zijn. Ja, als je 2 exemplaren naast elkaar hebt, heb je kans dat ze bestoven worden met elkaar. Dat bijtjes van bloem naar bloem gaan in mijn plantenkas is normaal. Dat is een normale situatie van bestuiving. Dat bijtje van bloem naar bloem, uit 2 soorten, door het bijtje gaat van de ene naar de andere, waardoor het bevrucht wordt. En dan kun je weer verder zaaien. Nou, wij gebruiken hier dus een ondiepe pot, wat er super geschikt is voor dit soort cactussen. Omdat ze geen penwortel hebben, kunnen we de wortels opzij begeleiden, waardoor we dus alle ruimte hebben die we nodig hebben. Uiteindelijk is het leuk om op zulke schalen, is het leuk om kleine landschapjes te maken. Dat betekent dat je dus van deze schalen kleine stukjes landschap namaakt waar ze eigenlijk van nature vandaan komen.
Hij staat op hoge pootjes, waardoor je goed de wortels kan controleren wanneer het er onderuit komt. Op de gaatjes, dames en heren, dienen wij een gaasje te leggen dat het afgedekt is. Of een roostertje mag ook. Nou, dit was dan even de Euphorbia. We gaan haar in de lente in deze schaal planten of een andere schaal. We hebben nog meerdere schalen in de aanmaak. Dus komend jaar wil ik meer met schalen gaan werken in de plaats van individuele potten. Dat betekent dat we echte landschapjes maken met soorten van twee soorten. Dus zeg deze twee Euphorbia Lenotoni bij elkaar in één schaal. Nou, ze houdt van een zonnige standplaats. Niet veel tocht, heel veel warmte. Op de vensterbank doet ze het ook super goed. Het is een vrij neutraal plantje. Kan tegen temperaturen van 8 graden Celsius. Eén keer in de week, één keer in de twee weken water geven. In de wintermaanden, zoals nu, in de plantenkast, koud. Niet echt warm. Het is nu precies 12,4 graden hier in de kast. Nou, dat heb je dus met de plantenkast, met een zonnetje. Geeft snel een broeieffect. Maar de kachel is toch van groot belang om de plant in leven te houden. Want als de kachel in de kast niet ingesteld zal staan, dus geen kachel in de kast, dan houdt dat in dat dat ook hier kan het vriezen. Nou, cactussen houden niet allemaal van vorst. Euphorbia's ook niet, die houden ook niet van vorst, maar zijn wel sterke planten in uw collectie. Nou, deze Euphorbia Lenotoni heb ik gekregen op mijn verjaardag, op mijn 35e verjaardag. En nu gaan we deze cactussen goed verzorgen. Dit was dus de video van de Euphorbia Lenotoni 2. Euphorbia planten, dames en heren, die dit dus super doen in mijn plantenkast, hoop ik. En dat we heel veel plezier hiervan gaan beleven. Nou mensen, dit was de verzorging en het uiting van de Euphorbia Lenotoni, neem me niet kwalijk. De Euphorbia Lenotoni is dus een plant waar wij het nu over hebben gehad, over de verzorging ervan. Heeft u verdere vragen, opmerkingen, tips of weetjes over deze video, stuurt u gerust onder in beeld een berichtje. Daar kom ik er zo spoedig mogelijk op terug. Wilt u meer zien in de toekomst van dit soort video's, stuurt u ook even een berichtje onder in YouTube. Daar kom ik ook zo spoedig mogelijk op terug, want dan weet ik ook waar ik aan toe ben. Of u dit leuk vindt of niet. Vond u het niet een leuke video? Ja, even een duimpje naar beneden. Of kijk gewoon even niet en kijk op een ander moment wanneer er wel weer een leuke video is. Want dat zou kunnen. We zullen misschien nog wel meer maken van dit soort video's in de plantenkast. En dit was dus de Euphorbia Lenotoni. Nou mensen, even abonneren op mijn kanaal om zo up-to-date te blijven van mijn nieuwste video's. Mocht u het een leuke video vinden. En als u het helemaal een leuke video vindt en u wilt, vindt het geweldig en goed leerzaam, dan zou ik zeggen een duimpje omhoog. Prik prik. En dan zou ik zeggen een hele fijne dag toegewenst. Adios amigos. Peace.